Het wie een kille dag in januari en ik wil koffie zetten. En ik dacht van, ik wil eigenlijk een leuk lepeltje erin, hè Joert. Wat zullen we Joert dus even broeken? Het Lo, Noorwegen. Het Huizumerlepeltje, maar dat weet er nog net. Er is helemaal geen lepeltje van Huizum. Er moet een lepeltje van Huizum komen. En toen heb ik er eens even achterom bellen. Goedemiddag, de Zilverwerkfabriek. Maken jullie ook theelepeltjes? En daar moet je een hele soort van bestellen. En toen heb ik de boer ik me eens even vragen van, wil je mij wel maar eens een actie? Hey meneer de buurman, ik heb een heel leuk plan. Ik dacht een lepeltje van Huizum. Je moest wat geld hebben en wat draagvlak. En nou, iedereen die reageerde er wel heel erg leuk op. Van, nou, zo'n lepeltje dat is leuk, dat moet er even komen. Ja, dat lijkt me wel een goed idee. Nou, het liep hartstikke best hier met het plan. En toen moest er nog een ontwerp op en dat wie dit. Nou, dit is een uiteindelijk worden. We hebben er 400 maatjes litten. Dus die moet je al even kijken? Die moet er door uit. Ja, dan krijg je de boer het geld weer om en dan is die actie geslaagd. En dan zei je al een leuke slitten? Nee. Het risico wie zei van nou, je krijgt geld weer om of je krijgt geld en een aantal lepeltjes weer om als we ze net al kwijt raakten. En nou, dat risico dat waren we wel aan. Waarom doe je dit? We vinden dit wel een karakteristiek stukje layout en Huizum. Dat is leuk om iets tastbaars te hebben. Van, nou, dat is uw sterkje hier in de stritten. Want er is natuurlijk wel een theelepeltje van jou, dus eigenlijk is het een beetje dubbel op. Ja, dat maar de boeten door je net te vol stezen, de hut lood op stezen. Want ja, we zijn toch een beetje een apart stukje layout, vinden we zelf. Smaakt de koffie nou ook beter? Het is zwierf, zilveren en dat maakt natuurlijk. Het is een elegant lepeltje, dat maakt fantastisch koffie drinken soms. Er moet een lepeltje van Huizum komen. Oh god, schuurlijk, ik wil wel deer. Ja, dan bel ik de Koninklijke Zilverstad. Hou me op, hè. Ja, mem, ik zit midden in de opnames. Ja, goedemiddag. Maakt u ook zilver... Hallo, Zilverwerkfabriek. Maken jullie ook zilver... Nou, wie prachtig mooi waar en wat een kletsverhaal. Sorry. Het bla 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 bla. Vreselijk. Het is volle erger dan ik dacht hier.